Nog een paar dagen en dan gaan we naar de stembus. 10 partijen doen de mei aan de gemeenteraadsverkiezingen in Noord-Est-Friesland. Eén daarvan is de BBB. Lamme Dijkstra is listloeker van de BBB Noord-Est-Friesland. En is hier de gast bij ons in de studio. Welkom Lammert. Wat fijn dat je hierbij bent. Nou, dank u wel dat ik die gelegenheid kreeg om hier wat te vertellen over de BBB. Ja, je had een druk programma, je het al jet. Een heel druk programma over de week. In juni Thuiswest. En zo inderdaad mijn BBB-vrienden inderdaad nog vaker als mijn vrouw in de band. Maar dat zit er gewoon bij. En we hopen ik dit de komende 4 jaar hier dat bekozen worden. Ik medebedrijfsbezoeken. Mee inderdaad contact houden met de mensen. Ik heb gehoord dat ik te doen. Dus maar in iets minder mate als nou elke juni. Snap ik helemaal. Ik zoek graag een stap even met waarom. Hoe ben je in de politiek kwam? Hoe ben je uiteindelijk listloeker worden van de BBB? Daar ben natuurlijk 2 vragen. Lekker bij de eerste beginnen. Hoe ben je in de politiek kwam? Nou, ik zal even beginnen. Ik kan hele roenswerving door Nederland maken. Dus geboren in Broeksterwaarde, Broeksterhoek. Naar Ljout verhuizen. Daar mijn squallen in mijn eerste werk dienen. Toen voor het werk verhuisd naar Spijkenisse. Dan jochen hier wennen. Toen 22 jaar in Tiel. In Tiel werd ik op een gegeven moment voorzitter van een hele grote wijkvereniging met meer dan 1000 leden. En op een gegeven moment kwam ik daar door de politiek in. En toen ze me daar de lijsttrekker aan. Zou partij oprichten, Pro Tiel. Ja. En ik ga meer dan 10 hier daarvoor in de gemeenteraad zitten. Ja. En ik voorzitter van alle gemeenten, of tenminste de lokale partijen in Midden-Nederland enzovoort. Dus grote ervaring op dingen. En in de gemeenteraad dus? In de gemeenteraad. Ik had 10 hier daar in de gemeenteraad zitten. En hoe ben je nou van Tiel dan listloeker geworden van de BBB in Noord-Est-Friesland? Ik ben scheiden in 2011 en mijn eigen vriendin die ben in Dokkum. Ja. Dus hier is in Maastricht ben ik wie daar misschien terug te kwam. Ja. Maar die ben in Dokkum. En zo ben ik in Dokkum terug te kwam. En dan bleef toch het politieke gevoel zitten. En dan beschik ik daar dus een gemeenteraad. En ik schrok een beetje. Ik bedoel niks verkeerds mee. Nee. Maar wel een beetje van het niveau en hoe daar inderdaad de politiek bedreven werd. Ik denk van dat moet oors. Toen ik benaderde door een partij artikel 50. Daar werd ik toen ook voor kandidaat geweest. Maar dat we een terugpartij zonder oordingen. Dat we alleen maar uit de EU enzovoort. Zonder eigenlijk echt onderwerp voor de gemeente. Dus daar heb ik achteraf gewoon... dat had ik opgebouwd. Ik ben echt voorzitter van die partij landelijk geweest. Die partij onderbracht ergens oors. En toen even niks dienen. En toen dan ben je eigenlijk ziekende. En dan is juist naar BBB, daar viel ik bij thuis. Rechts van het midden, om zo maar te zeggen, maar wel realisme. Ja. En daar kwam ik daarmee in contact mee, lid worden. En op een gegeven moment is toen vreeg inderdaad mensen wie elkaar gewoon. En daar kwam uit van, Lammert lijsttrekker. Ja. En dat is op een gegeven moment bevestigd in november op de algemene ledenvergadering. Ja, die wie in Apeldoorn. Die wie in Apeldoorn, klopt het. Ja. We zijn ook mooi op de echte. Zeker. Ja. Kan ik goed inlezen. Ja. Maar ik ga het verkiezingsprogramma lezen. Ja. Want je bent dus nou listloeker van de BBB in Noord-Est-Friesland. Die had nog geen zit in de gemeenteraad. Nee. Dus daar gooi je hem nog voor. Ja. Nou ben er landelijk nogal wat ding bij de BBB natuurlijk. Daar hebben we het vorige week ook gewoon over met de listloeker van Dantema Deal van de BBB. Ja. Had ik het goed begreep. En je mij me zeker de landelijke BBB die wil nou waarom naar het oorspronkelijke verhaal met de boeren. Ja, landbouw. Met de landbouw inderdaad. Ja. Dus dat verhaal is in die zin duidelijk. Vermeer is nou de lijsttrekker van de BBB. Alleen dan ook aan deze week in het nieuws dat de Europarlementariërs oerstapt binnen een conservatieve partij in Europa. Hoe zul je hem daar als BBB Noord-Est-Friesland mee? Ik vind het een hele geweldige stap dat ze dat binnen Europa dienen. Die volg je gek, Sander en Jessica. Ja. Ik contact mee. Ja. En dat ik nou zag inderdaad hoe die partijen erin zitten. Je ziet daar een soort dwangbuis binnen het CDA enzovoort. Ja. En ze voeren op een gegeven moment als ze in een motie stemt om inderdaad Ursula von der Leyen in ieder geval een onderzoek naar te doen. Dat mocht net, kwamen ze op het strafbankje terug en ze zitten echt in een dwangbuis. Dus ik vind het heel, heel goed dat ze overstap binnen naar de orde. En hoe is dat dan te verklaren? Maar je zegt maar het landelijk we gaan waarom naar de landbouw. En in Europa gaan ze meer conservatief, rechtsconservatief. Dat ben juist die strijd die er is, toch? Landelijk? Nee. Tussen Mona Keizer en Henk Vermeer? Of zeg ik dat te kwaad? Dat is te kwaad. Okay. In landelijk, wordt inderdaad, ik zou zeggen, in dat lid ik daar ook. Waar binnenkort een algemene ledenvergadering, dan komen de punten wel naar voren. Daar ken ik nou ook niks zo zeggen, omdat ik het echt net weet. Wil ik ook net. En het tweede is Europa.
En dan is zeg maar de conservatieve kant waar de BBB zich in Europa ontsluiten had. Die zit echt meer op de landbouwkant om op de juiste manier te doen. In de, zeg maar de partij waar ze in zitten, op die groep. Waar het CDA dan ook bij in zit, onder andere ChristenUnie. Dat zit meer al op de groep die meer, ja ik wil net zeggen de linkerkant. Want zo bedoel ik het niet, maar wel meer de klimaatkant op God enzovoort. En dit is meer de kant die zei van samen met SGP en zo'n soort partijen. Een hele logische stap. Ik vind een hele logische stap. Ja. Ik heb hem eigenlijk al jaren verwacht en ik ben er heel blij mee. Oké, nou dat is goed in een campagne nou dan, toch? Ja. En nog wat bij u landelijk gebeurt, dat is net goed voor de campagne, maar we werken hier lokaal, regionaal. We werken nou samen dus met Dante Medel, met Kaspelen. En dat vind ik een extra plus. Wat goed. En nou ik dan nog in je vraag hoor, want de landelijke verkiezingen hebben we krijgt gewoon. Daar ben je hem dus mijn oorgeloed de verkiezingen ingegaan doordat het nou wordt. Wie meer, als ik het goed zei, meer richting rechts en nu gaat het meer richting landbouw. In Noord-Friesland haast wien de uitslag 21% wie Noord-Friesland CDA, 20% PVV. Zie je hem daar wat in de kiezers? Of zei je hem, nee, we hebben echt uw eigen geloed. Mensen die... Had ik inderdaad wat skipjes zo matten. Maar als bij elke partij wordt dus die dan daarop stekken. Maar dat zitten we niet in elkaar. We komen voor zijn eigen gloed. Dat is denk ik duidelijk voor de landbouw. Zoals de landelijke trend is. Derde stem voor de boeren. En de andere kant het realisme. En realisme, dat betekent geen grote precieze objecten. Ja. Geen overbodige regels die er dan een hele plots binnen. Van, denk nou eens gewoon nee. Ja. Had een burger nou een vraag had, neem die burger bij de hand en zegt niet bijvoorbeeld al nee, maar steeds van zo kennen, maar dat rond worden. En dat is op een hele andere manier, denk ik, zaken van als die andere partijen. En we zitten wel op jeugd van het midden. Dus ik bedoel, hoe statushouders in AZC hebben we wel dezelfde gedachtegang. Ja. En had je nou als een zit of meerdere zitten, hoeveel volle rekening heb je? Ja, juist toen werd die vraag gesteld. Ja? En dan zoet vreemd als ik nou wat oorsteeds doe, ik ga zijn treden. Oké. Maar tussen de 1 en de 6. En wat is nou het eerste wat je moet aankomen als je hem beëdigd bent in de gemeente hier? Dat is een hele goede vraag. Ik denk dat het eerste is om te zien woningbouw. Want woningbouw vinden we echt een hele wichtige noodzaak. Ja. Het is geen luxe meer. Echt, op het moment dus dat zij van we willen woningbouw is de eerste stap. Maar dan inderdaad eigenlijk alles wat we... maar het eerst ondervinden wat er al hier al rint. Waar is dan niks meer om vrolijk is. En dan was het echt... Ja, ik hoef bijna zeggen eerbied voor haar. Ja. Want dan was geen inderdaad dingen oppakken waar het niks meer om vrolijk is. Maar als die dingen oppakken waar het boven het om vrolijk is. Dus dat wordt het eerste wat je hem door... Als je hem waar je een goede uitslag krijgt. Ja, daar ga ik vanuit. En je hem gewoon nou aan zijn column. Dan moet je hem oer een... al haast wijzen, denk ik. Ja, inderdaad. Ja, dus nog 4 dagen in het vooruitzicht. Ja. Heel veel succes met de campagne. Bedankt voor de komst. Dank je wel. Ja, bedankt voor de gastvrijheid. Dus complimenten. En succes. Ja, dank je wel. Ik rek nu op je stem, Nevike. Is goed, dank je.